Coop Supermarkten is een supermarktorganisatie in Nederland met 240 winkels, waarvan de helft franchise en de andere helft is company-owned. We hebben ongeveer 1 miljard in omzet per jaar. Ja, ongeveer 5 jaar geleden hebben wij gekozen om SAP te implementeren als ERP-systeem. En ook in het distributiecentrum hebben wij gekozen voor een voice-systeem, niet van Vocolect toen nog. Dat hebben we geïmplementeerd en na een paar jaar kwamen we erachter dat we toch wel eens toenemende problemen hadden met hardware, met de kabels van de software, het herkennen van de spraak van de mensen die daarmee werkten. En dat heeft ons uiteindelijk toen besluiten om daarna vrij snel toch te gaan kijken naar een ander voice systeem. Ja, we zijn gestart met mensen die dagelijks het systeem gebruiken in het distributiecentrum. Mensen van van mijn automatiseringsteam en mensen die verantwoordelijk zijn voor het facilitair gedeelte in het distributiecentrum. Samen hebben we 5 leveranciers benaderd, gevraagd voor demo's, gevraagd om vragenlijsten in te vullen. En uiteindelijk hebben we 2 leveranciers overgehouden en uiteindelijk is de keus gevallen op Vocolect. Voor voicepicking gebruiken we de A500 voicepick terminal, samen met de SRX2 Bluetooth draadloze headset. Voor de software dialogen met SAP en de voice terminals gebruiken we de Voice Catalyst software. Voor de integratie met SAP hebben we gekozen voor de Voice Direct software van Vocolect. 4-6. Picking. 1 oké. 8-2. 9-3. Picking. 1 oké. Captitech was onze integratiepartner en ze hebben het SAP-systeem gekoppeld aan ons voice-systeem. En ze hebben daar heel erg gekeken naar verbeteringen die ze konden aanbrengen in de dialogen. En ook in de performanceverbetering, zodat het voor de gebruikers een hele prettige werkervaring zou worden. Vergeleken met het oude systeem hebben we een stijging gezien van 10% door de introductie van Vocolect. En daarnaast zien we dat onze medewerkers veel tevredener zijn in hun dagelijks werk. Ja, de verschillen met het oude systeem was dat we zagen dat Vocolect echt een bedrijf was dat heel erg gericht was op spraakherkenning, daar echt in gespecialiseerd was. Een duidelijke roadmap had voor de komende jaren qua nieuwe ontwikkelingen. Het kost ongeveer 10 tot 15 minuten om mensen het Vocolect systeem te laten trainen. En in het ongetrainde systeem dat we hiervoor hadden, kostte het toch meer tijd om mensen uiteindelijk gewoon op de werkvloer goed de spraak te laten uitspreken, zodat het systeem het kon verstaan. En we zagen daar voordelen in dat we zeker onze Nederlandse, maar ook onze Poolse mensen goed konden trainen in hun eigen taal, waardoor de productiviteit verbeterd zou kunnen worden. 7-4. 9-5. Picking. 1 oké. 3-6. 5-4. Picking. 1 oké. Het nieuwe systeem is beter. We gebruiken minder woorden om orders te verzamelen. We hebben minder commando's nodig om te pikken. Met nieuwe medewerkers gaat een inwerkcoach mee. Die vertelt hoe het systeem werkt. Die maakt samen met hem een stemprofiel aan, zodat het systeem zijn stem herkent als de persoon die het inspreekt. En mensen kunnen het systeem zelf beïnvloeden qua snelheid. Als ze sneller willen werken, kunnen ze ook sneller het systeem aanpassen. Het is productieverhogend. Het is minder tot niet storingsgevoelig en makkelijk in omgang. We hebben gekozen voor de draadloze headset van de SRX2 van Vocolect. En zeker in ons vers distributiecentra, waar ze in gekoelde condities werken met dikke jassen en met handschoenen aan, was het heel erg prettig dat mensen de kabel niet meer hadden tussen de headset en de unit. Waardoor ze veel vrijer konden bewegen en het veel prettiger was voor de mensen om hun werk te doen. Zonder draad, het is Bluetooth set, dus je terminal ligt gewoon op de verzamelkaart en je hebt een draadloze headset op. Dat is een heel groot voordeel, het is niet storingsgevoelig. Voor het wegzetten van de goederen en de replenishmentopdrachten gebruiken we voor de truckterminals de Tor VM1. En voor het receiving gedeelte, het ontvangstgoederenstuk, gebruiken we de Tecton terminals van Honeywell. We hebben een test gedaan met een andere leverancier en Honeywell voor de truckterminals en de goederenontvangstterminals. En de ervaring van de werkvloer waren dat mensen de voorkeur gaven aan de Honeywell terminals. Zeker omdat mensen met handschoenen soms werken
En het een ergonomisch betere terminal was voor de truck en mensen daar duidelijk de voorkeur aan gaven. En je ziet dat Honeywell gespecialiseerd is in distributiecentrum operaties. En zowel op voice picking als op overige gebieden in het distributiecentrum gewoon goede apparatuur hebben om de processen te ondersteunen. We werken al meer dan 5 jaar met Honeywell apparatuur in het distributiecentrum. En bij de introductie van voice systemen hebben we gelijk gekozen om ook de Honeywell apparatuur te vervangen. En dat is na een test nog een keer gebleken dat het voor ons toch echt de beste apparatuur was.